De Venus van Urbino is een renaissance schilderij gemaakt door Titiaan. En dat is ook de titel van dit gedicht. Venus van Urbino. Bekoorlijk alsnog de eeuwen voorbij, dit weelderig naakt met zacht roze wangen. In donzen krijgsdienst voorzien van soldij, wachtend op kleding die hij zal verlangen. Kijk ze je aan, op dit groot schilderij, dat 's nachts naar verluid door hem wordt verhangen. Furie. In een tormenta van woede scheert ze rakelings langs de afgrond van de waanzin. Als het zwarte gat van je begeerte dat tot het einde der tijden je denken vergruist. Van je geest het flakkerende antraciet opzuigt en alle eerdere veroveringen afdoet als een lauw bakje slappe thee. De groothertogin, deze Balkan-diva met het Tolstoy mondvocht. En ik sluit af met een zingen van een natuurgebied, het Friese Veen, gelegen in Groningen. Altijd als ik jou zie, wil ik meteen, hup, de laarzen uit, bij je binnendringen. Zomaar, niks zeggen, zonder plichtplegingen. Hier met dat heerlijke drassige veen. Kees Bode.